Sint Maarten is parlementariër Frans Richardson gisteren veroordeeld tot een gevangenisstraf van 36 maanden. Dit voor het aannemen van $370.000 als beloning voor politieke steun voor een baggerproject en voor belastingfraude. Daarnaast is hij voor een periode van 5 jaar ontzet uit het passief kiesrecht. Dat betekent dat hij niet meer mee kan doen aan verkiezingen. In dezelfde zaak is de voormalige directeur van het havenbedrijf Sint Maarten, meneer Mark Mingo, veroordeeld tot een gevangenisstraf van 46 maanden wegens valsheid in geschriften en oplichting van het havenbedrijf voor ongeveer $10 miljoen. Hij mag daarnaast 6 jaar lang niet werken als bestuurder van een overheidsbedrijf. Zijn mededader is de Sint Maartense zakenman O'Neill Arendel. Hij kreeg een gevangenisstraf van 66 maanden voor onder meer vuurwapenbezit, belastingfraude en het omkopen van een parlementslid. De Extra opent vandaag met een bericht over de behandeling van de moord op Gensiel Veller. Gisteren was de eerste zittingsdag. De dood van de Surinamer op 2 september vorig jaar op de Caracas-Baaiweg was het resultaat van een huurmoord. De daders werden betaald voor de liquidatie, maar kenden het slachtoffer niet. Dat kwam gisteren naar voren tijdens de behandeling van de zaak. Ook werd duidelijk dat Veller werd vermoord in verband met een ruzie tussen 2 rivaliserende bendes. Voor de moord op Veller staan 3 personen terecht. Hij werd rond 10 uur 's ochtends doodgeschoten terwijl hij in zijn auto zat voor een panaderia. De Extra meldt verder dat er nog geen spoor is van de visser die sinds dinsdagavond is verdwenen. Een deel van zijn kleren en zijn petjes zijn wel op zee aangetroffen, maar de man zelf niet. Dinsdagavond gingen 2 vissers de zee op ter hoogte van Boca Patrick, de Bandabau. Op een gegeven moment viel een van de vissers in het water. De andere visser kon de man niet meer redden en sloeg alarm. De hele woensdag is er naar de man gezocht. De Extra meldt vandaag dat veel werknemers van TDS vandaag een ontslagbrief kunnen krijgen. Dat is een gevolg van de overname van UTS TDS door Flow. Voor veel werknemers is het ontslag dan ook niet onverwacht, maar men is vooral boos omdat TDS voor de overname een goed lopend bedrijf was, zo zeggen ze in de Extra. Er is nog steeds veel mis bij het On Vacation Hotel op Curaçao. Het is onderdeel van een Colombiaanse keten en het zijn vaak Colombianen die er als toeristen verblijven. Een deel van het personeel is ontevreden omdat ze niet het salaris krijgen waar ze zeggen recht op te hebben. Dat heeft weer tot gevolg dat er vaak sprake is van slechte service. Beelden hiervan zijn te zien op sociale media in Colombia. In de Extra zegt een groep mensen uit het toerisme op Curaçao dat het CTB moet ingrijpen omdat dit een negatieve naam van Curaçao geeft in Colombia. Gisteren bezochten bijna 10.000 cruise-toeristen Curaçao. In dat kader had de Fundación Marché verschillende activiteiten georganiseerd op de Chacaprileskade. Dat zorgde voor veel gezelligheid. Het ministerie van Economische Ontwikkeling liet weten daar heel blij mee te zijn en benadrukt dat het belangrijk is dat ook onze bevolking laat weten dat Curaçao een prachtig toeristisch product heeft. Ook gisteren was het weer een mooie Toomba-avond. De derde voorronde vond toen plaats. Na afloop zijn 25 finalisten bekendgemaakt. Ook hebben 10 mensen een zogenaamde wildcard gekregen en kunnen ze zich nog kwalificeren voor de finale. Die vindt plaats aanstaande vrijdagavond en dat belooft ook weer een mooi feest te worden.